G-judoka's gehuldigd. Limburgse Babsedag in Venray. Het is vandaag 30 september. Dit is het PLMA-journaal. Wout Poels verruilt Omega Pharma Quickstep voor Team Sky. De 26-jarige Nederlander is een van de 5 renners die is vastgelegd door de Britse formatie. Sky heeft de komst van de Nederlandse renner vandaag op de website officieel bevestigd. Zijn contract bij de Belgische formatie liep na dit seizoen af. Hij wordt de eerste Nederlandse renner bij Sky. Het was feest bij Sportinstituut Rudy Verhagen afgelopen zaterdag. De 4 G-judoka's die mee hadden gedaan aan de Special Olympics en allemaal thuis kwamen met een medaille, werden gehuldigd. Van de 8 Nederlandse judoka's die mee mochten naar de Special Olympics European Games, waren er 4 afkomstig van de sportschool van Rudy Verhagen. En die kwamen ook nog eens allemaal thuis met een medaille. 2 gouden en 2 zilveren medailles. Reden voor Rudy Verhagen om een speciale huldiging te organiseren. Een primeur, want dat had de judo-leraar nog niet eerder in zijn sportschool gedaan. Nee, ik heb het nog nooit gedaan. Eigenlijk misschien wel een beetje schandalig dat ik dat nooit gedaan heb. Hè. Maar nu kwam er zoveel, en vanwege die emoties die er toen op het toernooi kwamen, dacht van, hier moet ik iets mee doen. We moeten nou eens een keer, misschien ook nog serieuzer geworden. En 4 in de finale hebben staan op een Europees kampioenschap. Ja, dan moet je dat gewoon gaan vieren. De Special Olympics European Games vonden van 13 tot en met 20 september plaats in België. Er deden enorm veel sporters uit allerlei landen mee. Een groot en goed opgezet evenement. Super, super. De hele entourage eromheen was heel mooi georganiseerd. Er deden gewoon 2000 sporters mee uit heel Europa. Het judo-onderdeel deed zelfs 27 landen mee. Want het is niet alleen Europa, het was Eurasia Games. Kazachstan deed mee, Armenië, Rusland, dus het was heel breed. En hoe vonden de sporters het zelf? Sporters waren zenuwachtig, kei zenuwachtig. Totdat ze klaar waren en ja, daarom denk ik ook die emotie extra gekomen. De vlies om hun nek en zeggen, oh, Rudy, kei bedankt dat ik dit mee heb mogen maken. Dus ja, dan zie je gewoon dat ze heel blij zijn. Bijzonder zaterdag was de aanwezigheid van de burgemeester van Venray en de loco-burgemeester van Horst. Zij waren beide zeer trots op de talenten uit hun gemeente. De judoka's stonden te glunderen en luisterden naar de verhalen die Rudy over de wedstrijd vertelde. Rob de Bakker uit Venray had zilver gewonnen. Na een behoorlijk heftige finale. Want door een verkeerde beweging kwam hij totaal verkeerd terecht. Ik ben verkeerd gevallen en daardoor was mijn knie uit te komen en moest ik naar het ziekenhuis. Wat gebeurde er dan? Ik wou de worp tegenhouden en toen viel ik naar achter, sloeg mijn been dubbel, knie uit te komen en toen naar het ziekenhuis. Hoe gaat het nou met je? Het gaat langzaamaan beter. Ik merk al vooruitgang. Ja. Michael van der Malen had op de Spelen in zijn klasse goud gewonnen. Zijn finale wedstrijd werd vooral gekenmerkt door de korte duur. De hele wedstrijd duurde 35 seconden. Van begin tot eind. En het was snel een mooi worp. Hoe heb je je tegenstander zo snel uitgeschakeld? Met een spierbalworp. En hoe vond jij het hele toernooi in Antwerpen? Ja, geweldig. Een heel groot feest. Maar even goed judoën. En voor de rest, we steunen elkaar allemaal. Wat was nou het allerleukste aan die hele ervaring? Ja, de titel zegt heel veel. Maar het is gewoon, omdat je heel lang weg bent, dat is een ervaring apart voor de judo. Meestal is het maar een weekend. Dat je toch wel de kans krijgt om zoiets mee te maken. Ja. SPO Venray wil de basisscholen De Landweert en de Vlaswei per 1 augustus 2015 samenvoegen. Basisschool De Kruutwis blijft wel zelfstandig, mede omdat SPO Venray geen megaschool in de wijk Landweert wenst. Volgens bestuursvoorzitter Yvonne Rijmakers hebben de teams van beide scholen en de ouders overwegend positief gereageerd. De dalende leerlingenaantallen van de Landweert en de Vlaswei zijn een belangrijke overweging voor de fusie.
Ieder jaar vindt een Limburgse Babsendag plaats, waarbij alle babsen uit de provincie elkaar kunnen ontmoeten. Vandaag vond deze dag plaats in Venray. Een bab staat voor buitengewoon ambtenaar burgerlijke stand. Het zijn de ambtenaren die de huwelijken mogen voltrekken. Op een Limburgse Babsendag kunnen de trouwambtenaren elkaar ontmoeten en praten over ervaringen. Want over het algemeen werkt een babs vaak alleen. En tijdens de Babsendag vandaag presenteerde Venray ook het nieuwe team. Vorig jaar in de zomer hebben we 4 nieuwe babsen aangenomen. En dat zijn dan Geert, Mathieu, Ali en Gera. En Jan en Ina, dat zijn degenen die al ervaren waren. Die hebben hun ook ingewerkt. En dat is gewoon een heel leuk team. En dat heeft ook de Babsendag georganiseerd. Dus het is ook een heel leuke teambuilding geweest. Hoeveel huwelijken worden eigenlijk voltrokken per jaar? Of bijvoorbeeld het afgelopen jaar hier in Venray? Het is vorig jaar ongeveer 130 tot 150 gemiddeld. Maar de helft ervan is kosteloos. Andere helft wordt door de babsen gedaan. En die maken er ook echt een hele mooie gebeurtenis van. De bruidsparen kiezen ook echt bewust voor een bepaalde babs. Die gaat ook naar hun toe. Die praat met hun. Die krijgt heel veel te horen op die avond. Die maakt er een heel mooi verhaal van. En die zorgt dat het gewoon een onvergetelijke dag wordt. Een van de ervaren trouwambtenaren is Jan Driessen. Met meer dan 7 jaar ervaring heeft hij behoorlijk wat Venrayse huwelijken mogen voltrekken. Nu zijn het er 195 en ik hoop dus midden volgend jaar over de 200 te zijn. Want ik vind het nog iedere keer een feest om een bruidspaar in de echt te mogen verbinden. Wat is nou een bijzondere herinnering die u heeft aan een huwelijk? De meest bijzondere herinnering was dat ik mijn eigen dochter in dit voorjaar heb mogen trouwen. Dat was heel bijzonder, maar ook bekende sportfiguren hier in Venray. En dat ik de oud-burgemeester van Venray, Jos Waals, met zijn vriendin Truusje heb mogen trouwen op het einde van 2013, vond ik een heel merkwaardige dag. Heeft u zelf wel eens een blunder gemaakt? Nou, blunders niet, want ik vind dat je daar heel alert op moet zijn dat zeker de namen kloppen. Want dat zou een grote blunder kunnen zijn. Maar dat je je wel eens vergist in een jaartal bijvoorbeeld, of dat die met die getrouwd was en dan waren ze nog niet getrouwd of ze hadden geen relatie. Dat is wel misschien een blunder, maar het is heel lachwekkend voor de daggasten. En dat mag best als break in zo'n ceremonie best wel eens naar voren komen. Dan kun je dat op een heel ludieke manier weer herstellen. Mathieu Eemons is een van de nieuwere babsen in Venray. Hij maakt sinds een half jaar deel uit van het team en heeft inmiddels 11 huwelijken voltrokken. Eemons had een bijzondere reden om te solliciteren naar deze functie. Dat is een beetje een persoonlijk verhaal. In mijn dagelijks werk ben ik ritueelbegeleider. Dat betekent dat ik nabestaanden begeleid bij crematies, begrafenissen. En hoe stom het ook klinkt, dat lijkt een beetje op begeleiding geven bij huwelijken. Omdat je probeert om goed te luisteren naar wat mensen beweegt. En zoals dat bij een afscheid zo is, probeer je dat te doen zoals mensen in het leven staan. Zo doe je dat bij een huwelijk ook, hoor. En heeft u al eens in die 11 huwelijken dan een blunder meegemaakt? Ja, heb ik. Er was een mevrouw die nogal snel afgeleid was en moeilijk zich kon concentreren. Dus die had aan mij gevraagd van, mag ik alsjeblieft aan een kant zitten waar niet iedereen langskomt, langs een raam. En dat dacht ik opgelost te hebben, maar dat heb ik op een hele domme manier gedaan. Dus die mevrouw heeft daar gewoon echt last van gehad. Ik vond dat echt een hele pijnlijke blunder. Jan Driessen neemt per 1 juli 2015 afscheid als babs in Venray. Dan heeft hij deze functie 8 jaar bekleed. Voor de 3e maal op een rij wint het Nederlandse Mongozo Premium Pilsner goud op de meest prestigieuze bierwedstrijden ter wereld, de World Beer Awards in Londen. Het pils is als enige ter wereld biologisch, fairtrade en glutenvrij gecertificeerd. Jaarlijks doen circa 600 bieren uit 32 landen in verschillende categorieën mee aan de strijd om een medaille. Mongozo bestaat sinds 1994. Sinds september 2010 is Mongozo Premium Pilsner op de markt geïntroduceerd. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer,
Bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af tot zo'n 12 graden. Er ontstaat veel bewolking en enkele mistbanken. Morgenochtend komen er geleidelijk opklaringen. 'S Middags is er een mix van bewolking en wat zon. Het wordt zo'n 22 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.